60 hobby's ter inspiratie. Op zoek naar een nieuwe hobby? Welkom bij deze video over het vinden van een nieuwe hobby. Vandaag delen we inspirerende hobby-ideeën speciaal voor vrouwen. Hobby's bieden ontspanning en stressvermindering, essentieel in ons drukke leven. Ze geven ons een moment om op adem te komen. Of je nu schildert, tuiniert of een muziekinstrument bespeelt, een hobby biedt rust en welzijn. Kies een hobby op basis van je interesses en persoonlijkheid. Je persoonlijke voorkeuren zijn belangrijk voor een succesvolle keuze. Voor introverte mensen zijn solitaire activiteiten zoals lezen ideaal. Voor sociale types zijn teamsporten perfect. Hobby's zoals kalligrafie en schilderen bevorderen creativiteit. Laat je creativiteit de vrije loop en ontdek nieuwe talenten. Zelfs met een druk schema kun je tijd maken voor hobby's. Organiseer je planning en benut korte vrije momenten optimaal.